Schitterend dit jaar. Ja, hè? Prachtig, ga ik er nooit ergens, jongen. Ik denk, dit maakt mij man. Ik ga hem nog net zien om. Ik denk dat Fabbe aan zijn wel komt. Ik had van de week mijn bel en hij zo mij was, zei hij. Ja, hij is meestal een beetje te let. Ja, nee, maar hij mij nog mij was, ja, dus we wachten je op hem. Ja, ja. Dat is wel aardig. Ja. Hoe gaat het? Ja, ik heb hartstikke best. Het is een beetje koud, maar ja, het is wel te warm. Maar hoeveel rieden er mooi? Volgens mij 136 voertuigen. Dus dat is best wel soort werk. Maar machtig, hartstikke mooi. Wat zei het, Foppe? Schitterend dit jaar. Ja, hè? Prachtig, ga ik er nooit ergens, jongen. Ik denk, dit maakt mij man. Dat vind ik prachtig, een keer wat door was toch? Ja. Is tussen de boel ik versierd? Nou, toen zijn we slopen ze al uit het warm. Dan versier ik die trekken worden, ik denk met deze thuis wel. Ja. Ja, Nou, en best al versierd? versier het. Nee, Do. Best ook wel versierd? Nee, Nee. op mezelf niet toch? Nou, hier die kriesbeem achterop een trekker en kriesbeem, ik de Rutte wist ik nooit dat denken doen. Nee. Ja. Ja, dan denk zit helemaal vast in die Rutte-westen. Ik de Rutte-westen gewoon die achter in het schermvijver nog slaat het dingen. Nee. Hey, maar dit tot dit mooi? Nee, die woont net. Oh, die hier geen 18. Nee. Oh. Ik zeg al, ik zei ik er wel voor. Ik ga vrij noemen van melk, maar ik kan mijn baas zijn, dus dan zijn wij rijden, jongen wel. Super. Oh, mooi taart, jongen. Prachtig. Ja? Schitterend. Dat heb ik nooit verwacht. Dat is zo'n mooie serie onderwijs. Wat hoor hier bij mij nog? En toen hoor je hier kinderen wel wat meer lampjes bij, toch? Ja, volgens mij. Dan word ik zo'n kwaksel op betrekken. Nee. Die vonden we heel lastig, al die klakson. Ja. Godverdomme, die heeft er niks van, hè? Wat een herrie, man.